gemis. Nou, Orenwieke Sneun en Snijn. Dit zien de theatervoorstelling Mysterie van het Leven. In de theatertuin en wat veerkracht is en hoe je die libbesvonkjes van mensen kan ik vergrutsen kennen. En dat is eigenlijk heel knap, Katrien, dat dat zo slag is. Is het voor jou nou een soort van opluchting dat het zo nou dwang is? Het viel meer als een soort van roeping wat van binnenuit wij komt. Ik ken het eigenlijk net omschreeuwen. Het is een gevoel. En ik ben het achterna gegaan. Hoe spannend dat ik het vind, voelde ik dat ik er wat mee dwang mocht. Want we hoeven net in detail te treden, maar wanneer spelen dat met die broer? Dus nou zij zijn heel Elien dat er uit het leven stapte. En dat had echt een enorme impact van mij hoorn toen op dat moment en nog steeds. Dat het leven komt in een oorperspectief te staan. Dus alles just in een oordijljocht. Dus op dat moment dacht ik, ik heb een druk leven, bla bla bla. En in eerste instantie, maar wat is nou echt belangrijk in het leven? En pak je het leven wel ten volle? Pak je dat wel waar je het meest van geniet of waar je het meest van horen? En is dan size een heel hier ongeveer de tier die snedig is om er nou wat creatiefs met het wel? Nou, ik denk dat ik al een tiert op het idee zit te broeden, maar dat ik de stap net wilde te zetten. Van waar ben ik? Dat is een vraag die ik wel eens vaker om mezelf stelt aan. Ja. Ja, waar ben ik? Ja, om dit te organiseren of om dit verhaal, wat bedoelt je daarmee? Ja, beide kan u. Dus het is ergens een soort van een stukje spanning van waar ben ik en maak ik dit wat waan en hij is er net meer en dan ging ik nou mijn leven ten volste genieten. Daar heb ik een soort van contrast in viel van maak ik dat wat waan en maak was hij in het leven gaan staan. En ik ben er eigenlijk achter gekomen dat het juist de bedoeling is om het leven ten volste te leven en toch dat ik dit nou doe, hem daarmee het grootste eerbetoon jou. Ja, ik vind het mooi, want ik heb maar daar een vaarpeteer gehoord en dat is eigenlijk heel duidelijk. Het is, we maken het onzichtbare zichtbaar in die vaststelling op jouw podia, maar jouw verschillende verhalen, verschillende uitingen van cultuur. Maar wat is dan het onzichtbare, zeg maar, wat mensen misschien wel herkennen zullen als ze daar binnen? Ja, voor mij is het onzichtbare dat wat we net kunnen zien. Dus het gaat om het onzichtbare in ons. Dus het gaat om onze gedachten. Dat we soms in duisternis kunnen zitten. Of uzelf net kunnen eten. En in die vorm, is het dus in. Maar ook om het onzichtbare om ons heen. Dus er is volle meer dan wat wij nou kunnen zien of kunnen waarnemen. Dat toen mijn broer storm wiet, toen had ik nog wel het idee dat er af en toe eens even bij me wie of even bij me incheckt van hoe gaat het eigenlijk mij die? En dus een hele oren manier van in het leven staan. Dus ik dacht, als ik dit zou viel, wat is er dan nog meer? En toen dacht ik, alsof ik weet ik veel, een blinddoek van mijn holle hoorn heb van er is zo volle meer. En daar heb ik nooit voor iepen staan en ingang dat iepen. Ja. Dat je er leeft, in je lichaam vielen, van orenmeesken en het onzichtbare. Ja, nou, dat in Ries is het dus Orenwieke Sjenlitten. Zullen we gewoon even iets meer naar de vaststelling, want die heeft natuurlijk maken. Nee, maar dit je mag er. Ja, je viel nou wel wat in intentie weer. Ja. Ik denk dat een soort mensen het wel herkennen zullen. Ik bedoel, we verliezen alle hier wel dierbaren. Maar het is een heel mooi programma, vrolijk. Het leven dus vieren, maar onder oren doens. En het verhaal van Luna, was dat uitlezen? Want misschien dat mensen dat wel herkennen, dat verhaal van Luna? Het verhaal van Luna is een famke met de Noordzeeziekte. En zij had een lichamelijke beperking, waardoor zij eigenlijk net zo'n heel volle kind met haar lichaam. En ik heb haar met me een peer Eline ontmoet. En dat is eigenlijk het ontstaan van deze hele productie. En dat zij de vraag kreeg van, maar waar is die dochter wel goed in? En toen zei ze, mijn dochter is goed in tekenen, in fantaseren. En er zijn dagen waarop ik maar voor haar ontekenen binnen zij zond fantaseren. En dat vond ik zo'n prachtig idee. Toen dacht ik, wow, wat als dit famke net alleen een haan en kleurstift juist, maar wat als haar nou doorskes juist die haar fantasie mij doorske. Want het gaat om het onzichtbare, die fantasie, waar ze heel
helemaal in vrij kan wezen. Nou, dat vind ik prachtig. Daar gang ik van on in ieder geval. En toen dacht ik, wow, dit is gaaf. Dus daar is het eigenlijk maar begonnen met dat verhaal. Dus dat verhaal het in een podium kregen. En van u derde is de rest ontstaan. Ja, we hebben een podium met wat als stenen konden praten. Dat is dan een medium die dat doet. Dat is natuurlijk behoorlijk zweverig. Hè? Dat zal misschien niet denken, wat gebeurt hier. Dan is nog een podium, de magische vonk, oer het onzichtbare. Dat is theater. Ja. En podium Imaginary Friends. Dus van 2 jongeren, dat zijn denkbeeldige vrienden. Ja, die vertalen in ieder geval het verhaal van denkbeeldige vrienden. En dat kist op verschillende manieren van. Maar wat als band die een onzichtbare vriend had, wat is die onzichtbare vriend echt zo wezen? Nou, ik vind dat een concept. Dan denk ik, zou dat kunnen? Ja, ik heb het zelf net horen. Maar ik vind het idee dat dat echt zo kunnen wezen, vind ik gewoon heel erg mooi. En dat is just dus, even puur praktisch. Hè? Dan is er in die mooie tuin, kist van punt naar punt en elke keer komt er een eiwvaststelling. Of is het nee, de publieksbegeleiding, dat was het in een hele groep komst on. En we het opvang in een warm bad van muziek, bij Loes. En dan deelt de publieksbegeleiding die in verschillende groepen en nemen ze die mee langs die verschillende podia's. Ja, wat voor gevoel hoop is dat het publiek meeneemt nadat ze... Ja, verwondering, een stukje magie. Dat ze denken, oh, wat leuk. Een soort van sprankeling. Dat zou ik het allermooiste vinden. Maar ik dat ze het wat meer begrijpen, misschien zelf die door wat meer hier zetten? Ja, en dat hoeft nog niet eens. Want dat is mooi om het onzichtbare. Dat gaat in een laag die boeten het verstaan omgaat. En we hoeven het net te begrijpen. Maar zodra is mijn gevoel een soort van een glimlach op die buik, wist wel. Dan is het al goed. De mysterie van het leven. Het is die vaststelling vanuit die stichting Invisible Light. Ja. Welke mensen kunnen de kaarten bestellen? Ja, op de website. Dus dat is www.invisiblelight.nl. Dus dat is op zijn Engels kreun, inzichtbaar licht. Mooi. Nou, het is de dood of de gladiolen. Mij, want dus ik doch het gewoon. Dus mensen gaan echt weer dat je denkt, ik wil hierheen. Het is voor mij prachtig omdat het dan slacht. En dat is vierde kist. Dat is zo heel mooi wijzen. Ja. En het is een mooi programma. Dus op absoluut. Dank u wel. Katrien de Boer. En een soort Wille Orenwieken. Dank u wel. Ja, dadelijk is het weer tijd van oorlog van het Frieskenijs. Het is al oorscoot. Joeke Kroeze, dadelijk mooi het Frieskenijs. Snijdt de middag bij Omroep Friesland van Ian Monsa.